Ik ben dit jaar 28 augustus begonnen. Helemaal bovenin. Met dozen eerst en piepschuim onder. En toen met purschuim een beetje naar beneden gaan werken. Dan heb je de vibe en dan ga je echt helemaal gewoon door. Totdat, ja. Dan je stiel dan los. Ja, dan ben ik meestal wel 42 dagen ben ik ongeveer echt bezig geweest. 8 uur lang per dag. Mijn ouders zijn er hiermee begonnen. En met hele kleine kersthuisjes van de Action. En ja, toen begon ik het zelf ook erg leuk te vinden. En nou, steeds meer uitgebreid. Toen dat ik zelf dingetjes ging kopen. En, deze komt uit 2010. Dit is echt, in mijn ogen is dit echt ja, niet mooi meer. Toen vond ik het echt heel erg mooi. Dat was dit prachtig. Maar nu, ja, nu is dit veel mooier natuurlijk. De win is nog thuis, hè? Dit is bij die ouders, hè? Klopt. Dus wat vinden die hiervan? Ik vind het wel een beetje uit de hand gelopen, maar ach ja, het is, ze moeten het maar accepteren. Het liefst zou ik het nou ook alweer af willen breken en iets opnieuw gaan bouwen. Ik word er altijd heel erg blij van als ik hiermee bezig ben. En, Wat was het voor werk dan? ik werk in MCL, in het ziekenhuis, op een nierdialyse. Als facilitair medewerker. Ik maak schoon daar. Ja, dat is heel wat anders. Ik zou me hier mijn werk ook wel van willen maken. Alleen, ja, het is begin september, of eind augustus, begin september ongeveer. En tot ja, midden januari, en dan houdt het werk voor mij op, voor dit. En dat kan gewoon mijn werk niet van maken, helaas. Nou, is het bijna klaar. Wat doet in deze tijd dan nog? Proberen om bij andere mensen nog te gaan doen. Ik krijg heel veel DM's en berichten van mensen van... goh, dat wil ik ook en kan je dat bij ons ook doen? Ook afgelopen week bij een bekende YouTuber van Nederland geweest. Goedemorgen jongens en meiden en welkom weer terug bij een nieuwe vlog. Kijk eens aan, ik ben hier vandaag op dit moment niet alleen thuis, want vandaag wordt een hele leuke dag. Ik ben hier namelijk vandaag samen met... Dennis! Hallo, welkom, welkom in mijn huis. Vandaag gaan wij dus hier bij mij in huis ook beginnen aan een kerstdorp. 3 dagen, ja, bij hem thuis in Rotterdam. Dus dat was wel echt heel vet. De laatste puntjes worden op de i gezet. Kijk, het mos wordt hier helemaal mooi afgewerkt aan de zijkanten. Dus dat is mooi. En dan is het klaar, jongens. Dennis, je hebt echt het geweldig gedaan. Zelf nou ook vloggen? Of, Nee? Nee, dat moet maar niet. Nee, waarom net? Ja, ik weet niet. Nee, ik wil Er is niet, net een type voor. Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat niet veel mensen me gaan volgen. Nee. Nee? Nee. Ja, misschien ook wel. Ja, je weet het niet, maar nee. Blijf nou staan tot midden januari ongeveer, dan ruim ik het op. Waar ik ontzettend erg tegenop zie. Maar, Ja? Ja. Mijn moeder gaat ook op vakantie dan. Ja. Of in ieder geval wel een paar dagen weg. Ja, ze wil er niet bij zijn als we dit gaan opruimen. Nee, dat duurt nog even gelukkig. Dus, Voor volgend jaar heb ik ditzelfde idee een beetje. Alleen dan wil ik het hier weer omhoog laten lopen. Dus dan wil ik hier eigenlijk een dal creëren met een Duits plein. Met nog veel meer andere dingetjes. Maar dat is voor volgend jaar. Ja. Nog even geduld. Ja, nog even geduld. Ja, zeker. Ja. Nog, 300 dagen ongeveer. Ik begin met het nieuwe dorp.